Televidente ng di Energia Visão, feliz dia, bom mini. De outra interessante edição de entrevista com energia, me Samira Yubi, danke para a sintonia. Nós um programa sumamente especial, caminha nos vai para Queto, na dia de março, 7 de junho, o dia de energia, caminha também tenta a minha atividade organizada para a Câmara de Comércio. Nós está aqui nós está conversando com o senhor Fed, primeiramente, e também o senhor Ramoncito Boy Jr., e depois também nós estamos acompanhando para nosso amigo Richard Dane, nós estamos na companhia de Caia, que está situada em Caia Corona, companhia solar. Nós estamos com o Fed, welcome by Energia VC. E Ramoncito, feliz dia também. Bom ministro conosco. Senhor Fed, even just talk een korte inleiding. Wie is Fed Pronk in het kort? Ja, Fed Pronk woont en werkt vanuit Nederland en komt op dit eiland al 15 jaar. 6 jaar geleden met 2 partners begonnen in de zonne-energie. Een hele jonge sector. Dat betekent dat we begonnen zijn als groothandel. Import, export van zonnepanelen, alles wat erbij is. En zo langzamerhand verder uitgebouwd. En eigenlijk zijn we hier vandaag bij onze oudste vestiging buiten Nederland. Namelijk op Bonaire. Waarbij we wel gezegd moeten hebben dat we pas sinds vorig jaar november in dit mooie kantoor zitten. Maar dit is de oudste vestiging van Global Solar Investments wereldwijd. Correto, senhor Ramoncito Boy Jr., bom ministro conosco. Para o que está tratando uma introdução cortico e parte expertise que você tem e como ministro, senhor Ramoncito Boy Jr. também tem a companhia. Primeiramente, eu quero agradecer a meneer Frank e a meneer Duin que donami a oportunidade de ir para Holanda, de estudar a opleiding de zonnepaneel, então a maneira de pensar de energia alternativa. Então, minha role in companhia está para sales manager. Então, tenho opleiding na Holanda, minha assim com maneira Frank, com para pensar na maneira para buy na green energy. Quanto é a duração de estudo, Ramoncito Boy Jr.? Luna. Luna, voor korte cursussen, algo? Sim. Algo gewoon para a introdução de zonnepanelen é fresh up, basically. Informação general global, lo que está inserado. Sim. Correto. Verder, we hebben voor Bonaire zonne-energie onderdeel van groene energie. Ja, wat we steeds meer zien is dat de wereld af moet van fossiele brandstof. Die raken op. Dat is 1. 2, alternatieve energie. Het heette altijd alternatieve energie, maar nu heet het gewoon duurzame groene energie. Wordt steeds goedkoper. En sinds eind vorig jaar is het wereldwijd zo dat zonne-energie vaak goedkoper is dan andere vormen van energie. En dat betekent dat we de fase van idealisme eigenlijk een beetje voorbij zijn. En nu in een fase zitten waarbij het bedrijfseconomisch voor zowel particulieren als bedrijven als overheden heel verstandig is om niet meer in fossiele brandstoffen te investeren, maar in alternatieve energie. Biomassa is een alternatieve bron. Bonaire zijn we daar een beetje te klein voor. We produceren te weinig vuil of vlas of andere landbouwgrondstoffen om dat te doen. Wind hebben we hier al heel lang op Bonaire, ook al heel lang geleden voor gekozen om dat te doen. Wij zijn ervan overtuigd dat zonne-energie, met de prijs van zonne-energie, een hele goede aanvulling, niet alleen voor Bonaire, maar voor het hele Caribisch gebied. Zon schijnt hier heel vaak en heel fel. Een prima aanvulling is. Ja, ik denk dat het belangrijk is toch een beetje een beeld te geven van de achtergrond van jullie, weet je, Nederland, Europa, de ontstaan van dit. Ja, we zijn begonnen, zoals gezegd, als een groothandel. We hebben in Nederland en België de groothandel nu verplaatst naar België. In Nederland hebben we een bedrijf dat heet Tautus, is marktleider, daar zijn we best heel trots op, dus daarom zeg ik het ook. Op het gebied van zonne-energie bij woningbouwcorporaties. Wij leggen zelf panelen bij woningbouwcorporaties en een deel van het voordeel gaat naar de huurders. Dat zouden we ook heel graag op Bonaire doen. We hebben een bedrijf dat heet Global Solar Trading, staat ook op het bord hier. Richard en Ramon, exclusief dealer en partner van een bedrijf wat Honeywell heet. 127.000 medewerkers, 140 jaar oud. En wij mogen ons eigen zonnepaneel onder de naam Honeywell met een hele hoge standaard op de markt brengen. En dan hebben we Global Solar Investments.
waar dit een van onze vestigingen is. Italië, Indonesië, Kazachstan, El Salvador zijn we aan het spreken, Nederland en België, Turkije. Dus daar gaan we zo langzamerhand de hele wereld over met al dit soort collega's en vestigingen. Risicopercentage, als er heel veel onweer is gedurende 2 weken, laten we gewoon een voorbeeld nemen. Het risicopercentage is toch minimum? Ja, de zonnepanelen doen het beste overdag als de zon schijnt. En als er een wolk voor komt, doen ze het alsnog, maar minder. En als het diffuse light is, deze week hadden we heel veel bewolking, doen zonnepanelen nog prima, maar wel minder. En het meeste wat wij doen, maar sinds kort ook een alternatief, is wat ze noemen on-grid. Dus dan ondersteunt de zonneinstallatie, in dit geval WEB of Aqualectra op Curaçao of WEB op Aruba. Als je dat niet wil, en dat is volgens mij eigenlijk uw vraag, als je helemaal onafhankelijk wilt zijn, ja, dan moet je batterijen installeren. En dan moet je denken dat je maximaal 3 dagen met heel vervelend weer zonder zon zou kunnen overbruggen. En ook de batterijtechniek, ja, die komt steeds meer door de prijzen en de techniek ter beschikking aan particulieren en bedrijven. Correcto, mi passato para Mosito Junior, Mosito, quão importante está toch a parte solar aqui na Anang, para a parte de switch que você assim normal como é corrente que você receber e você switch para a painel solar, quão importante está para Bonaire e seu alrededor. A maneira verder de introduzir é por exemplo, na Japão aqui, cada casa começa a atrair novo, mas vai off-grid. Cada casa começa a riba zelfstandig, riba seu mesmo power, caminha é biofuel, não é biofuel, é diesel que nós estamos usando aqui, para sujar o mundo. Nós podemos cada casa pode independently para riba seu mesmo. Que gota é aspiração, a esperança para o que está aqui para Bonaire? A esperança está para o conceito de nós está para nos vender não somente a zona painel, mas conceito onde uma maneira de pensar de na vida. Em vez de lavar panha noite que famoso que na Bonaire você sabe na corrente para ver em dia. Em vez de poner dishwasher à noite, para poner em dia. Poner sauna boiler, riba sauna panel, que seja vez, bisa 20% de web rekening. Para nós, o que é importante está, para nós cortar web rekening na MEI, caminha half de bill, poner riba sauna panel e outro half bij a noite, of course. Boriba web to grid. Essa identificação bonita quita completamente a companhia local de eletricidade? Não, essa ainda é tal nos intenção, of course not. Nossa intenção está para nós propor mais em nos clientes não seu saco, para não investir em diferentes outras coisas, para não abrir negócio, ajudar na escola. Pessoa basta sem você mais que custa $200 para pagar para luna, bisa corte sai de metade a $1.200 para ano, que você para gasta ou não gasta, pero bisa põe na outra, que guarda põe em outra inversão que otherwise vai perder, pessoa, belum não tem Correto, Ramosito Junior, botou uma pessoa encarregada para puxar é produto aqui de mercado aqui na Bonaire. Também está fácil para convencer é grande não para passar off que daqui combinação de web, pero também bandige é aspecto de painel solar panel. Tem of course não tem experiência usando painel não de 6-7 anos passar, caminha não está por a puxar máquina mais grande. Por aí aspecto é cambia, mas já manifesta bisa é preço na zona painel, a efficiency da zona painel na baia alto, por aí preço é baia bom. A mina com bisa riba diesel para produzir power para 700, e riba zona painel para produzir power para 4 para 300. Correto. Quando o projeto já acaba você estabelecer aqui na Bonaire, foi de ponto de saída de estabelecimento de negócio aqui na Bonaire? Nós temos basta projeto na Bonaire, por Casnan,
por más proyectos grandes nos tiene acosado com Aruba. É parte de Kunuku, me quer Kunuqueiro não estou contento? É Kunuqueiro não tá hobby de nossos clientes não que vêm buscar informação para não é momento aqui na buscar mais uma alternativa para solo a cobrir solamente 12 horas de um dia, mas na buscando mais alternativa com bateria. Então, já o app ainda chega na busca mais uma alternativa na bateria e som de painel. Que é mais fácil não tomar decisão de buy on com o seu projeto para o não Kunuku. Exactly. Sim. Correto. E agora que tem mais petição também da Baidrenta? Sim, correto. Correto. Verder, Global Solar, wat is de betrouwbaarheid voor de lokale bevolking van Bonaire? Dat ze, weet je, gerust kan worden gesteld, nee, we zijn hier om te blijven en we staan voor garantie. Ja, goede vraag, omdat onze markt, onze branche heel jong is. Zonnepanelen en de grote toepassing van zonnepanelen eigenlijk pas 8, 9 jaar oud. Dus dat betekent dat er ook heel veel aanbieders zijn waarvan je nu ziet, ja, die kwaliteit is niet helemaal optimaal. Nou, de eerste garantie is dat we hier al heel lang zijn. Zullen straks Richard daarin ook horen, al 4 jaar actief. Tweede garantie is, ja, we doen ons best. Elke dag weer. En de derde, en ik denk dat dat wel het belangrijkste is. In Bonaire zijn we onderdeel van een grote groep die wereldwijd werkt. Dat is heel belangrijk, we kunnen op elkaar steunen en vertrouwen. En het vierde, wij brengen ons eigen paneel op de markt. Honeywell is een wereldwijd bekend merk, wereldwijd hoge standaards. Dus het enige paneel dat komt met 20 jaar productgarantie, 25 jaar outputgarantie, hebben heel veel collega's ook, zo eerlijk ben ik ook, maar 20 jaar productgarantie is uniek. Elk paneel komt met een uniek certificaat wat je zelf op het internet kunt opzoeken, want wij geloven dat internet alles transparant maakt, dus ook onze sector. En ja, het feit dat we zoveel panelen wereldwijd doen, van hele kleine, 4 of 5 panelen op een dak, tot 300.000 in Kazachstan, betekent dat we heel veel kennis en ervaring kunnen bundelen en ook op Bonaire kunnen bundelen. De feedback Kazachstan is prima? Ja, Kazachstan is de eerste steen gelegd, hè? Dus nog niet het eerste zonnepaneel. Dat gaan we in september doen. 2017 de wereldtentoonstelling in Astana. Dus de op één na koudste hoofdstad ter wereld. En die wordt volledig powered by solar panels. En dat zijn onze. Correcto. Nos pasa por mi parte final aquí, señor Ramoncito Junior. Para lo que puesta el pueblo, não por quatro número de telefone, não podemos eventualmente, não por visitar o seu website, por pagar parte, não paga de tiro. Nosso pagamento, o que trata de pagamento, é primeiro section, tá 20%, depois agora nós levar nosso projeto a 60%, então agora nós acaba é outro 20%. So, botin tigi brug camina bobo spaarbezijn of bij banco of whatever is de situatie die boda botin tigi tempo para bridge esse mano. Tá bom para mencionar que o próprio edifício aqui tem instalação e com a experiência tremendo. Sim, nossa experiência está com em dezembro. Nós está paga $220. Então, em januário, nós paga $6. Óbvio, bom. Qual é a última palavra, ancora, Mosejo Junior, por visa? É pessoa que está mirando agora que programa entrevista com energia para toch convencer para chegar numa, para você estar claro para dar o meu serviço. Well, mira que para ainda na Ron Bonaire, tu ainda não comer energia visão. Pensa na energia alternativa, meseta solar, porta viento, porta solo, porta várias diferentes coisas, mas nós temos que começar a pensar ahead of time, para nós não cair para trás da situação na caminho, nós não temos visa, nós não visa, nós unam com nós não fazemos nosso best para limpar o que é eigenlijk en dan más mayor con nossa suja.
Bueno, televidente, nós também cumprimos com um break comercial, ou nós também mais entrevista com energia. E nós estamos continuando nosso programa Entrevista com Energia. Está vivo aqui da Caia Corona, prestigiosa companhia aqui, com a Global Solar, outro representante de marca de renome mundial, com a Honeywell. Muito conosco aqui também, verder, nós vamos join também para Mr. Richard Duin. Richard, welkom bij Energievisie. Dankjewel. In het kort, wie is Richard Duin? Richard Duin woont al 15 jaar op Bonaire. Dat wist ik niet. Ja. En de laatste 3-4 jaar werk ik samen met Verder. En heb ik zeg maar hier samen met Verder de solar business opgezet. Dat was altijd een passie geweest dat u nu heeft ingevuld met de solar business bedrijf? Ja, op zich wel. Zeg maar de eerste paar jaren was het hier, zeg maar, we werkten vanuit Bonaire, zeg maar, de rest van de eilanden. Omdat Bonaire zeg maar, de wetgeving nog niet zo ver was. Maar het heeft altijd wel een passie voor mij geweest om inderdaad alternatieve energie. En daarom zijn we ook heel blij dat die nieuwe wetgeving per 1 juli ingaat, dat het op Bonaire ook mag. Oké, dat haken we eventjes erin, de wetgeving per 1 juli. Ik heb het ook gelezen, kennis van genomen, Tweede Kamer akkoord meegegaan. Wanneer de Tweede Kamer akkoord gegaan is, wordt het een wet na de tekening van de Eerste Kamer. Ja. Je moet de documenten tekenen, dan wordt het een wet. Ja. Het wordt gepubliceerd. Wat is de inhoud toch in grote lijnen, meneer Duin, van de wetgeving? Ja, we hebben de afgelopen maanden een paar keer informatieavond gehouden samen met de ACM. De ACM is eigenlijk de instantie die op Bonaire komt kijken, de controlerende functie. Kijken wat de web voor tarief mag hanteren, maar ook Contour Global, zeg maar, de producent. En die hebben zeg maar, in een paar avonden aan particulieren uit kunnen leggen wat de wetgeving in gaat houden. Dus ik kan daar een klein beetje over vertellen. Het mooiste uit de wetgeving is dat het nu mag alternatieve energie en dat je mag terugleveren op het net. Alleen het teruglevertarief voor particulieren is laag. Waarschijnlijk wordt dat rond de $5. En voor bedrijven zal dat rond de 1 cent zijn per kilowattuur. Dus dat is wat minder interessant zeg maar, om meer panelen te gaan plaatsen. Correct, de klant zal hierdoor toch een beetje blij zijn. Hey, waarom is het te laag? Waarom kan het toch een beetje omhoog voor ons? Terug te leveren aan de net? Zeg maar, het tarief nu van de web, als ik het goed heb begrepen, is het afgelopen week met een paar cent gezakt. Maar zit het nou, zit het rond de 32,9 cent. En als jij zeg maar, als particulier energie gaat produceren en je levert terug en je krijgt 5 cent, dat gat is wat mij betreft is dan te groot. Dus dan heb je ook geen recht meer zeg maar, om te investeren op meer panelen, zodat je zeg maar, overdag je energie gaat produceren voor 's avonds. Dus dat, laat ik zeggen, dat heeft dan niet zo heel veel zin. Wanneer de mensen aanschaf doen bij jullie van de panel, de solar panels, laten we zeggen de terugverdiensten van wat ze hebben geïnvesteerd. Wat is de periode, maanden, jaren? Hoe zit dit in elkaar? Ja, dit is een beetje afhankelijk van type dak. We hebben een pannendak, we hebben een ethernietdak, we hebben een plat dak. Het is ook afhankelijk van de situatie, kunnen we er goed bij komen? Is het hoog? Moet ik een machine huren? Maar als je het gemiddeld neemt, zeg maar, dan voor de particulieren zit je zo in een terugverdientijd rond de 3 jaar. Dan zullen ze toch hun geld terugkrijgen en door blijven draaien en terugleveren aan de net. Ja. Dat betekent eigenlijk dat je nog 22 jaar met je investering kan doen. Correct. Hoe zit het met de relatie met WebNV als toch een privébedrijf? Ja, de WebNV, daar werken we al mee samen. Op een zeg maar, pilotproject Barcadera, daar zijn wij leverancier geweest van de omvormers. En ik heb nog regelmatig contact over het monitoren en het onderhouden van het systeem. Hoe was de ervaring met die project? Ja, goed. Ja, ik denk dat het een goede initiatief is geweest van de web om dat uit te proberen. En ik hoop ook dat ze in de toekomst dat uit kunnen rollen. Correct. Hoe zit het met de panel? Jullie zijn niet alleen maar de panelleveranciers op Bonaire. Nee, wij, zeg maar, de bedrijven die hier zitten,
Dat zijn eigenlijk twee bedrijven. Eén is zeg maar, een groothandel waar eigenlijk gewoon iedereen kan kopen, de installateur, maar ook de particulier. En een ander bedrijf is zeg maar, een bedrijf die turnkey projecten uitvoert, maar ook zeg maar, financiert in projecten. Hoe zit het met de accordering van wanneer ze gaan aanschaffen? Wie beslist dat? Nee, het is geaccordeerd. Je kan dit in zoveel termijnen terugbetalen. Hoe zit dat in elkaar? Ongeveer de prijs, wat ze kunnen verwachten? Nee, zeg maar de turnkey, en zeker naar particulieren toe, dat is gewoon, dan wordt een werk aangenomen, zeg maar, dus dat is een inclusieve installatie. En dat wordt, zeg maar, dat wordt netjes afgerekend. Dus op het moment dat iemand zeg maar, een opdracht plaatst, en, nou, op dit moment hebben we alles op voorraad. We hebben de panelen op voorraad, we hebben de omvormers hebben we op voorraad, we hebben de mounting systeem hebben we op voorraad, kabels hebben we op voorraad. Dus op het moment dat er hier iemand binnenloopt, kan het bij wijze van spreken morgen uitgevoerd worden. Waarom heeft meneer Richard Duin Bonaire gekozen? Ja, omdat ik hier al 15 jaar woon, dat is al een reden. En ik vind het fijn op Bonaire. En wij proberen eigenlijk vanuit Bonaire, zeg maar, dat is onze thuisbasis, proberen we eigenlijk de rest van de Caribbean te bestrijden. Ik kan me voorstellen, jullie hebben een bestandaal van klanten. Wat is de feedback van de klanten die jullie hebben? Nou, op Bonaire zijn we nog niet zo lang actief, omdat de wetgeving daar nog niet goed genoeg voor was. We zijn een paar jaar actief op Curaçao. En wat verder net al aangaf, wij zijn een jong bedrijf, hè, dus eigenlijk pas van de laatste jaren. Dus wij zijn onze projecten zijn we op aan het bouwen. En we hopen de komende weken een akkoord te krijgen op bepaalde financieringen, zodat we grotere projecten ook zelf kunnen gaan financieren. Dus om te zeggen, in grote lijnen, na 1 juli beginnen jullie echt officieel met de aanbieding van de solar panels. Ja, we zijn er al eerder mee begonnen omdat de web natuurlijk de laatste jaren een gedoogbeleid hanteert. Okay. Mits de mensen het registreert, zeg maar, en meldt bij de web. Dat gaat trouwens in de nieuwe wetgeving ook gebeuren. Je moet het gaan registreren. Dus wat Bonaire betreft kunnen we, ja, zijn we eigenlijk de laatste half jaar zijn we echt actief geworden. Ja. Laat ik dit aparte vraag gaan verder vragen. De solar panels is een directe concurrent dan van de generators, correct? Generators niet meer kopen, kom bij ons. Solar panels is een betere optie. Nee. Waarom niet? Het is schoner. Maar de zon schijnt over het algemeen niet 's nachts. Okay. En 's nachts hebben we ook onze energie nodig. Voor de koelkast, voor de vrieskist, voor de computer misschien, voor de tv, airco, fan, verlichting. Dus dat betekent dat als je 's nachts kun je geen gebruik maken van de directe energie die een zonnepaneel opwekt. Alternatief is batterijen. Het alternatief is een generator. En het mooiste alternatief is zonnepanelen, een generator en batterijen. Maar als je dat in balans doet, komt het beter uit toch? Omdat de prijs van zonnepanelen heel erg gedaald is de laatste jaar en nu stabiel is. De prijs van batterijen is heel erg aan het dalen en de kwaliteit is heel erg aan het verbeteren. En de prijs van generatoren zijn er al heel erg lang, is eigenlijk hetzelfde. Ja. Maar natuurlijk, je moet heel goed uitrekenen, dat is particulier. Heb ik aan 8, 9, 10, misschien 12 zonnepanelen genoeg? Maar een bedrijf heeft honderden nodig. En het dak is vaak niet zo groot dat die zonnepanelen alleen genoeg zijn voor het energieverbruik. Dus het is altijd een mix. In dit gedeelte is Richard een expert. Richard, hangt af van wat? Hoeveel solar panels heb ik bij mijn huis nodig? Ja. Mijn huis is ongeveer 100 vierkante meter. Ja, het gaat, in dit geval kijk ik niet even naar de vierkante meters. Waar ik altijd naar kijk is naar de energierekening. Okay. Of dat nou op Bonaire, Curaçao of Aruba is. Dan weet ik in ieder geval wat het kilowattuurtarief is wat de mensen op dat moment betalen. En ik adviseer altijd naar de klanten toe om tussen de 30 en 40% zeg maar, van je energierekening om te zetten in zonnepanelen. Okay. Dus als ik ongeveer betaal $125, $50 aan... Ja, zo ongeveer. Wat ik mensen ook adviseer is vaak even wat slimmer worden met energie. Ramon had het net ook al gezegd. Veel mensen gaan tussenmiddag naar huis toe om een boterham te eten. Nou, zet dan even de wasmachine aan. En als je een vaatwasser hebt, zet dan even de vaatwasser aan. Moet je kleren strijken, doe het dan ook overdag. Want dan kan je de directe energie van de zonnepanelen gebruiken in de apparaten die je in huis gebruikt.
Correct. Een klant komt binnen hier bij jullie, bij Kaya Corona, meneer Richard. Wil installatie kopen, wil zonnepanels bij Knoek. Wat is de duur van de installatie van de zonnepanels? Nou, als je Knoek, dan praat je vaak over off-grid systemen, omdat vaak de web of de Elmar of de Aqualectra daar niet is met een leiding. Dus die mensen die hebben eigenlijk weinig keuze. Hè? Die hebben de keuze tussen een generator en de zonnepanelen. En dan betekent zonnepanelen eigenlijk op accu's. En dan kan ik het voordeel zonnepanelen ten opzichte van een generator uitleggen. Een generator ben je iedere dag mee bezig. Je moet hem iedere dag bijvullen met benzine of diesel of andere brandstof. Vaak mensmeringen, dus je moet ook olie bijvullen. Dus dat zijn allemaal dingen die je niet mag vergeten, want anders zit je s'avonds zonder stroom. Als je zonnepanelen in de Knoek met accu's, ja, dan produceer je eigenlijk overdag de energie die je overdag nodig hebt, maar ook gelijk de energie die je s'avonds nodig hebt. En die sla je op in accu's. En als ik hier zeg maar, een off-grid systeem uitreken, dan is de terugverdientijd op dit moment minder dan 5 jaar. Oké, verder de betrouwbaarheid van alles wat jullie leveren als leveranciers, weet je, van zonnepanelen. Wat kan u de klanten nu toch eventjes berichten? Dat er heel veel goede en heel veel slechte producten zijn. Dat wij proberen de beste producten te kiezen. Oké. Richard heeft het net verteld. Wij hebben ook installaties die van ons blijven. Waarbij we dus eigenlijk hele grote velden alleen de energie verkopen. Okay. Ja, dat betekent dat je het beste product moet hebben. Want hoe meer het produceert, hoe meer het voor ons rendabel is. Diezelfde producten, die verkopen we ook aan de particulier. Dus paneel wat u achter ons ziet van Honeywell. Zo'n high efficiency, tier A noemen ze dat, een topklasse paneel. Dat gaat in onze eigen projecten, maar dat gaat ook naar de particulier toe. Omvormers, ook een belangrijk onderdeel. Ramon ook verteld, omvormers, mounting, omvormers, een hele belangrijk, eigenlijk het hart van de installatie. Nou, u ziet het aan de wand hangen, hebben we verschillende systemen. Van duurdere naar iets goedkopere, afhankelijk van wat de klant wil. Maar allemaal goed. Allemaal komt het met standaard fabrieksgarantie en een plusje erbij. Honeywell zelfs 20 jaar. Ja, en nogmaals, dat is onze belofte en dat hebben we maar waar te maken. En tot dusver gaat het heel erg goed. Ja. En dat willen we natuurlijk ook zo houden. Richard, krijgen jullie reacties van eigenaren van nieuwe projecten die op Bonaire binnenkort komen? We hebben ook een Europarks die komt binnenkort met een resort Bonaire. Wat kan je ons vertellen? We zijn al met een paar ontwikkelaars van projecten in gesprek. Die willen echt zeg maar, naar smart houses toe. Hè. Dat betekent eigenlijk gewoon 0 op de meter. Dat kan. Hè. Dat betekent dat je op een andere manier gaat bouwen als dat, zeg maar, met betonblokken. Hè. Dus een hoge isolatiewaarde. Inderdaad met zonnepanelen, batterijen, eventueel windenergie. Dus je merkt dat mensen daar steeds meer interesse in gaan krijgen om inderdaad die energiemeter 0 te krijgen. Dus als laatste voor dit gedeelte, als er nu 30 klanten binnenkomen, hebben jullie genoeg voorraad om 30 klanten te voorzien? Ik denk dat ik een heel eind kom, maar dan ga ik ook vandaag gelijk weer bestellen. Moet even bellen. Oké. Dan komt er een container extra bij. Ja, oké. Y televidente ng nostra back ding entrevista com energia. Está vivo na Honeywell, aqui na Global Solar, Kaya Corona, algo novo para o pueblo de Bonaire, algo pagável, algo great, algo único, algo eficiente. Nostra go Richard Duin. Richard Duin, je hebt het net in het tweede gedeelte gehad over off-grid. Mensen horen on-grid, off-grid, Engelse woorden. Ja. Grote mensen zeggen, hey, wat is off-grid, wat is on-grid? Eventjes toch uitleggen wat off-grid, on-grid is? Ja, dus zeg maar een on-grid systeem. Dat betekent eigenlijk dat je altijd in combinatie bent met het energiebedrijf die de energie nu levert. Bijvoorbeeld Bonaire is dat de web, op Curaçao is dat Aqualectra en op Aruba is dat web Elmar. Dat betekent dat je eigenlijk een installatie installeert die altijd samenwerkt met het netwerk. En dat betekent eigenlijk dat je overdag energie produceert. Voor een voorbeeld, zeg maar, je hebt een airco overdag aanstaan voor een bedrijf.
en er komt een wolk voor de zon. Dat betekent dat je op dat moment wat minder energie produceert en dan pakt hij automatisch energie van het net erbij, zodat die airco blijft draaien. Dus het is altijd in de combinatie, dus met de zonnepanelen, met het netwerk van het energiebedrijf. En dat betekent dat is een on-grid systeem. Stel dat er een probleem is op het netwerk, dat de Web Elma Aqualectra eventjes uitvalt, dat we geen stroom hebben, betekent het ook dat de zonnepanelen niet meer werken. En dat is het. Ik dacht dat jullie echt direct, weet je, een concurrentie gaan voeren met WebNV. Dat is het laatste wat we willen. Wij zoeken eigenlijk altijd de samenwerking met energiebedrijven. En ik denk dat Verder daar iets over kan vertellen in Nederland. Want in Nederland zijn ze inderdaad onze concurrent, maar in België zijn ze onze partner. En ik denk dat dat een hele goede vraag is voor Verder. Ja, Verder, waarom is dat zo? Het is een beetje raar. De wereld verandert. Ramon heeft, ik zeg altijd Ramon, heeft Ramoncito Jr. heeft het mooi gezegd. In Japan wordt geen huis meer aangesloten op het netwerk. Okay. Maar je hebt wel utility companies. Ja. Dus we moeten met z'n allen naar een nieuw verdienmodel toe. Vroeger hadden we geen keuze. Moesten we olie importeren, dieselgeneratoren naar ze. Later zijn er windmolens bijgekomen. En nu komt zon erbij. Je kunt alles niet afsluiten van. Iedereen heeft elkaar nodig. En iedereen moet ook wennen aan elkaar. Een utility company moet best wel even wennen aan een bedrijf wat zegt, nou, doe geen dieselgenerator, maar doe zonnepanelen. Web experimenteert hier op Bonaire met een pilotinstallatie. Misschien komt het meer. Op Aruba is eerder gezegd door de regering, zonne-energie is heel belangrijk, duurzame energie is heel belangrijk voor ons eiland. Laten we dan, Curaçao. Heel snel de wetgeving ingevoerd, die nu weer veranderd is. Dat maakt mensen ook een beetje onzeker. Ik denk dat op Bonaire nu een hele goede, afgewogen, stabiele is. Maar het belangrijkste is, iedereen heeft elkaar nodig. Want de wereld van energie, die verandert dramatisch. En daar moet iedereen op inspelen. En in Nederland heb je heel veel bedrijven. Heb je Eneco, Eneca, heb je heel veel bedrijven. Ja, dat was niet afgesproken, maar Richard zei net, in Nederland is Eneco onze grootste concurrent. Als het gaat om gefinancierde zonnepanelen bij woningbouwcorporaties. Okay. Fondation Cas Popular, Cas Bonaireano, nou, je kent ze allemaal. En Eneco is onze grootste klant in België, waar het gaat om particulieren die met z'n allen een installatie aankopen, zodat ze goedkoper kunnen dan dat ze dat alleen doen. Dus dat is het aardige dat je... En Eneco is een van de weinige bedrijven die niet zelf meer een productiemiddel heeft. Okay. Nuon heeft nog kolencentrales. En als je die hebt, dan moet je daar ook mee produceren, anders is het te duur. Dus je ziet dat die wereld nieuw in balans komt. Richard heeft het verteld. Als u morgen op uw eigen dak of in de knoek, met die moeilijke woorden, aan het net of van het net, on-grid of off-grid, hebben wij morgen een installatie. Ja, laat ik dit vragen. De kolencentrale duurt 7 jaar voordat die in werking is. Ja, correct. Laat ik dit ook aan verder vragen. Welke bedrijf of bedrijven raad je aan of toch geen zonnepanels? Ondanks dat het bedrijf is, je moet geld verliezen. Meer klanten, beter. Maar welke type bedrijven zal je raden? Nee, toch, zonnepanels is niet geschikt voor uw bedrijf. Radio, tv's? Dat zijn echte energieslurpers. Okay. Bedrijven die vooral 's avonds open zijn, zoals typische horecabedrijven. Okay. Dan moet je een andere afweging maken. Zonnepanelen is, mijn stelling, onze stelling is voor iedereen goed, maar voor de ene nog beter dan voor de andere. En dan moet je afwegen, wat doe ik wel, wat doe ik niet. Correct. Richard, ja, iets toevoegen? Ja, als je bijvoorbeeld een bedrijf bent zoals wij, hè, wij gaan 's morgens om 8 uur open. We gaan aan het einde van de middag gaat dicht. Dus dan kan je 70 tot 80% van je energie kan je, door zonnepanelen op laten wekken. Dus bent u zo'n bedrijf die alleen overdag open is, dan is het uiterst geschikt om zonnepanelen te plaatsen. Correct. Oké, we hebben hier een grote airco, laten we zeggen 9, je hebt 12, je hebt die van 18, die van 24. Hoeveel betekent dat zal betekenen? Hoeveel zal dat betekenen voor de krediet, de tegoed die je hebt gedurende die dag dat je niet hebt gebruikt 's avonds? Hoeveel uur kan je doorgaan met je airco off-grid? Off-grid. Nou, ja. Als je off-grid... ongeveer afhangt van de BTU?
Ja, het is natuurlijk de grootte, hè, de wattage van een apparaat. Hè. Of het nou inderdaad een airco is, of een elektrische kookplaat, of een stofzuiger. Hè. Dat zijn de apparaten of een wasmachine, hè, 1500 watt. Hoeveel uur ga je wassen? Dat zijn allemaal berekeningen die gemaakt kunnen worden. Hè. Van een airco ook, als de grootte van een airco weet, de wattage, de aantal uren dat die draait. Nou, dan kan je dat omrekenen naar een aantal zonnepanelen. Voor Bonaire, we hebben ongeveer nu, Richard, verder 20.000 inwoners. Naar jullie schatting gaat Bonaire groeien en het is beter voor jullie. Wat zijn jullie verwachtingen voor Bonaire binnen 5 jaar? Het is beter voor Bonaire. Volgens mij is hier 20 jaar geleden al een keer gezegd, groei met behoud van ecologie. Ja, en cultuur. En ik denk dat ze heel erg intelligent geweest zijn 20 jaar geleden, maar dat ze toen hebben geweten dat zonne-energie er nu zo goedkoop was, dat denk ik niet. Maar het heeft wel een visie. Dus Bonaire kan groeien binnen de beperkte schaal die we met z'n allen hier hebben. En als Bonaire groeit, merken we ook dat er meer energiebehoefte is. En die energie die kun je op verschillende manieren invullen. Meer windmolens erbij, meer dieselgeneratoren erbij. En ik zou zeggen, doe meer zonnepanelen erbij. Het is goedkoper, het is sneller en dat zorgt voor een betere mix. En dus, omdat het goedkoper is, zorgt het ook voor een lagere prijs voor iedereen. Voor een particulier, voor een bedrijf, maar ook voor de overheid. Dus u weet hoeveel overheidsgebouwen in Nederland, in Bonaire, maar ook in Nederland, maar zeker in Bonaire, Richard heeft gezegd, tussen 8 en 5 open zijn. Als die allemaal over zouden gaan op zonne-energie, dan betekent dat de overheid goedkoper wordt. Als de overheid goedkoper wordt, worden de diensten goedkoper. Als de diensten goedkoper worden, profiteert elk particulier, elk bedrijf daarvan. Richard, wat zijn de meeste vragen gedurende de periode die je actief bent op deze terrein van solar panels? Wat zijn de meeste vragen die jullie binnenkrijgen? De vraag wat nu als het netwerk uitvalt, werken mijn panelen nog? Dat is een veelkomende vraag. Onderhoud is een veelkomende vraag. Hè? Hoe vaak moet ik mijn panelen schoonmaken? Hoe vaak moet dat gebeuren? Ja, laat ik zeggen, je kan dat zelf een beetje in de gaten houden, maar als je 1-2 keer per jaar de panelen even goed schoonmaakt, dan is dat goed. De omvormer is ook altijd goed om die 1 keer per jaar even het kastje eraf, even de stof eruit blazen. Het is allemaal even voor preventief onderhoud, zodat je apparatuur gewoon langer meegaat. Concurrentie. Hoe zullen jullie dat toch tegen vechten? Concurrentie is goed, betere dienstverlening, betere prijs. Jullie hebben geen probleem met concurrenties. Nee. Sterker nog, ik denk dat er pas een echt groot probleem is als er geen concurrentie is. Concurrentie is goed, houdt ons scherp, houdt de concurrent goed. Concurrenten kunnen ook heel goed samenwerken. De markt groeit en is groot genoeg. Dus nee. Concurrent is misschien wel onze eerste bron van de kwaliteit, waarvan wij weten die moeten we handhaven. En natuurlijk willen we het net iets beter doen. Net wat een betere kwaliteit tegen net wat een betere prijs. Maar ja, dat is hoe het werkt. Ik denk in dit programma dat dit de belangrijkste vraag zal zijn. Is het niet te laat op de markt gekomen gezien het feit de zon heeft duizenden jaren bestaan? Is het eigenlijk niet te laat gekomen met de zonnepanelen? Ja, maar het kon niet anders. Zonnepanelen waren er al heel lang. En als je de plaatjes kijkt van NASA, dan zorgen zonnepanelen in de ruimte voor de energie. Want er was niks anders. Het verwerken van het basismateriaal, silicium, in de zonnecellen, tot een zonnecel, is een heel lang proces van steeds beter geweest. En ik zou bijna zeggen, een zonnepaneel is nog steeds niet heel efficiënt, want we verliezen meer dan 80% van de zon die schijnt in warmte. Dus die ontwikkeling die is tot op deze hoogte gekomen, waardoor een paneel nu veel produceert tegen een goedkope prijs. Maar het maken van goede zonnepanelen, het ontwikkelen van machines en het goedkoop kunnen produceren voor de massa, ja, daar moeten we toch de Chinezen heel erg dankbaar voor zijn. Want die hebben tegen de stroom ingezegd, wij gaan dat doen. Miljarden geïnvesteerd. Waardoor het nu zo is dat de techniek heel goed is en de markt open is. En ook in andere landen geproduceerd. Dus dit product is afkomstig vanuit China?
Nee, silicium komt overal vandaan, veel uit Zuid-Amerika. Ja. Maar silicium is het basismateriaal van een zonnecel. En silicium is een natuurlijke grondstof die, u raadt het al, ook een keer opraakt. Oké. Er zijn mensen, weet je, die een beetje stoer zijn of ze zeggen, hey, hallo, ik ga dit kopen, zonnepaneel, klinkt mooi. Is dit niet kankerverwekkend? Een vraag. Ik vind het een hele goede vraag, maar ik heb daar eigenlijk geen antwoord op eigenlijk. Oké. Het is nooit informatie daarvoor. Nee, ik ben geen wetenschapper op het gebied van zonnepanelen en kanker. Maar als ik zo een paneel bekijk, dan zit de zonnecel heel erg goed verpakt. Op de backsheet, zoals het heet, daar zit echt een geharde, stevig gelamineerde glasplaat overheen. Ik denk niet dat je een kapot zonnepaneel in je yoghurt of op je brood moet smeren en dan afwachten of het goed is. Maar dat doet niemand, toch? Hoe lang gaat zo'n zonnepaneel met... 25 jaar. Minimum. Ja, en omdat het een natuurlijk product is, natuurlijke grondstof, slijt hij een heel klein beetje. 0,3% per jaar, 0,5% per jaar, dat is het gemiddelde. Dus na 25 jaar produceert een zonnepaneel nog 85% wat hij in het eerste jaar produceert. Oké, save the best for last. Meneer Richard Duin. We zijn bijna gekomen aan het einde van dit speciale programma. We zijn heel erg dankbaar dat jullie ons hier hebben, gast bij jullie hier thuis. Laatste woorden, Bonaire. Per 1 juli zijn jullie agressief in de markt met Ramoncito als sales manager. Op straat, pushen van het product, openingstijden, informatie, waar kunnen ze heen? Ja, sowieso hebben we een Facebookpagina van Global Solar Trading, daar staat ook de informatie op. We hebben ook een website, Global Solar Investments. We zitten op de KAI Corona, tegenover de nieuwe Kooiman op Bonaire. De openingstijden zijn van 8 tot 12. Dan is er altijd iemand op kantoor. En in de middag kan het zijn dat Ramon en ik naar buiten zijn naar de klanten. Dus de beste tijd is altijd 's morgens, om bij ons 's morgens even naar binnen te lopen. Ik kan ook altijd een e-mail schrijven, ik kan telefoneren. Dus we zijn eigenlijk altijd bereikbaar. Er is een mobiele telefoon, weet je, handiger van de sales manager die ze kunnen krijgen. De mobiele telefoon van Ramoncito Junior als sales manager. Ja, alsjeblieft. Ja. Voor de kijkers. Wat is het nummer? Ramon, uit je hoofd. 011-10-20. Oké, 701 1024 701 1024. Televidente, nós queremos agradecer, danke Richard, danke Feder, danke Ramoncito Junior. Tabatur, nós associamos com amor e carinho para você. Toda informação, se você mais informação, passa livremente com nós aqui na Caia Corona, net em frente de Kooiman, aqui na Global Solar. A minha Samira Yubi, danke também na Suleiman Today, atrás de câmera, e também Eric Alvarez. Turcos bom, tem outra ocasião.